Karin, Hallo, alles goed? waar ben je? Weet je waar we naartoe moeten gaan? Ja, waar gaan we heen dan? Weet je het niet meer? We moesten eigenlijk contract gaan tekenen. Bij Locolia Congo. Voor Generations for Change. Oh, echt waar? Ik ben het helemaal vergeten. Oké, geef me 5 minuten, dan kom ik eraan. Ja, oké, je moet er wel zijn, want anders komen we te laat. We moeten over 30 minuten al zijn. Ja, is goed. Tot zo dan. Tot zo. Bolamu eleki ebele, eleki ebele. Bolamu eleki ebele, eleki ebele. Nazwi initiative akotanga bolamu na nzambe moko nsima mosusu na vi na ngai kasi nakoki te po eleki ebele. Nazwi initiative akotanga bolamu na nzambe moko nsima mosusu na vi na ngai nayoki moto pasi paske eleki ebele. Bolamu yango, bolamu yango, bolamu ya nzambe, bolamu ya nzambe. Ngalalaki olalaki te solo se kobatela ngai nanimbaka yo nimbaka te solo se kobatela ngai nabanzi mosika na uta bolamu epesi kolela o nabanzi bisika lokota ngai bolamu epesi kolela o enza bisonji nzambi wani ipekushama ya mesu nzambi wani. Olamu na yo définition ya vie na ngai. Ta bonté c'est l'essentiel de ma vie. Seigneur, Seigneur, osalanga nini napesa na yo nini okei na nga wapi bolopalata to mpe nini bolamu eleki ya mi. I can
Zoals jullie net hebben gezien, hebben wij als nieuw contract getekend voor een nieuw programma die hier zal gaan beginnen bij Lyco TV. En die zal heten Generation for Change. Generation for Change. Het is niet zomaar iets. Het is iets wat heel de wereld zal raken. Een verschil zal maken bij vele mensen. Als jij iets hebt, heb je iets bijzonders. Wil je iets mededelen, getuigen of iets toebrengen aan andere jongeren? Kom naar ons toe en wij zullen het laten zien aan de ander. Zoals Nettie al heeft gezegd, jullie kunnen gewoon hier komen. Dus heb je onderwerp of heb je vragen die je met ons zou willen bespreken, neem dan gerust contact op met het nummer die hieronder verschijnt onder in je beeld. Très bientôt, vraiment très bientôt, il y aura un nouveau programme pour les jeunes dans Lyco TV Generation for Change. On va traiter des sujets qui concernent les jeunes. Si vous avez les idées, des questions ou quelque chose d'autre, les talents, venez et appelez sur le numéro qui va défiler sur votre écran. Bajanya Rotterdam, Bajanya Hollande, Boya tout solo là. Lokole, lokole, lokole.